MVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door MVV Maastricht, Veerzien MVV, RTV Maastricht en Keno Media. Ja, dames en heren, hartelijk welkom bij een gloednieuwe aflevering van MVV TV. En vandaag weer een nieuwe battle. FIFA 20. Vorig jaar hebben we het gedaan met Dogan en Charmaine. Koen en Luc, klaar ervoor? Ik wel. Ik hoop het. Ja, wie is er beter, Luc? Ik kan alleen zeggen dat ik wel... Ik speel wel regelmatig, dus ik kan er wel van. Ik ga het bescheiden doen nog, hè. Ja, ik heb gehoord dat jullie de beste zijn van het team. Nee, daar zou ik niet over zeggen. Ik heb niet eens FIFA 20 gekocht, laat ik dat zeggen. Nee? Ik ben eens benieuwd. Dit is gewoon het eerste potje wat jullie gaan spelen. Ja. Ik ben eens benieuwd. Rood, blauw. Top. Ga zitten. Dankjewel. En dan kan de wedstrijd beginnen. Ik pak Liverpool, hè. OSM-competitie. Ben ik ook Liverpool, dus niet ook Liverpool. Hoppa. Ja, ik ben Tottenham, maar Tottenham is niet zo goed, denk ik. Dus. Nee, joh. OSM ben je beter, of niet? Ja, dan vraag maar Joris Spoor. Wat heb je voor een blok staan, man? Kom eens wat druk zetten. Dat doe ik toch? Je bent alleen maar rondes spelen. Kijk, oh. Die doet gewoon weer een hakje. Kevin De Bruyne. Gent. Ja, die stond even stil. Ik denk. Oh, is dat de bedoeling, ja? Oh, als jij kunt zo goed verdedigen, daar kan ik niet tegen. Tuurlijk, dat kan tuurlijk. Ah, dat is lekker. Het is wel jammer dat je paast. Dat vind ik echt heel jammer. Ja, ja, die nieuwe nul. Ah, ja, ja, ja. Soms valt het uit elkaar. Ja, ik weet één ding zeker, dat ik de spel niet ga kopen. Oh. Het is nul rendement doen. Oh. Hij is zo goed ingespeeld, denk ik. Oh. Niet. Dat is los. Ik denk dat ik het beter bij OSM hou. Ja, en daar heb je ook van me gewonnen. Daar moeten we eerlijk in zijn. Ja, wou je hem daar ook nog gaan afleggen? Ja, wordt helemaal mooi. Natuurlijk. Oh. Stones, die staat alleen maar in. Is hij snel of... Ja, leg hem voor, ja. Tuurlijk. Ik ga wisselen. Nee, ik ga niet wisselen. Kan je ook een leuk dansje. Oh. Dit zoveel FIFA en heb je niet eens een fatsoenlijke celebration. Dat is zo jammer. Hele slechte celebration. Dit spel, is dat weer snelheid of niet? Ja. Zo. Dan ligt het toch open. Ah, dan ligt het toch open. Shaqiri. Shaqiri, dit is het schuld. Juich je ook nog. Hè? 4-1. Oh, maar resten kom jij. Ja, open draaien, nog steeds de bal hebben. Tuurlijk. Dekkel. Op. Oh. Haal de drie kilo's boven, die kunnen overdrijven. Hè. Dit is 1-4. Oh. Gefeliciteerd. Dankjewel. Hoe voelt dat nou? Vertel eens. Gefeliciteerd. Ik heb meegedaan. Ja, oké. Okay. Meedoen is belangrijker dan winnen. Ja, dat zou ik ook zeggen. Zeggen die was verliezen. Ja. Maar hoe was het? Was het een eitje of 4-1? Ja, dat is nog werk aan de winkel, denk ik. Maar ook voor mijn rest. Ik heb wel eens zwaardere potten gespeeld, laat ik zeggen. Hey, de strafopdrag. Ik zie dat je er zin in hebt. Ja. Hoe jullie het gaan doen, dat maakt me niet zo heel veel uit. Maar ik vind wel dat hij eventjes op zijn eigen social media, op Instagram moet zeggen tot en tot hij verloren heeft met 4-1. En tot hij echt afgetroefd is door de rest. Daar ben ik er wel mee in, zeg. Ja, dus ik vind eigenlijk dat je een storytje de wereld in moet gooien van... Okay. Ik ben Koen en ik heb verloren met 4-1 van Luc Mares bij een battle. Hij heeft gigantisch mij afgezeikt. Is niet gelogen. Ja, dus...
Waar dan? Op Facebook of wat? Nee, op Instagram. Oei. Dan gaan die volgers, die komen allemaal naar mij. Ja, dat is weer zo kut, hè. Ja. Moet jullie erop zetten of niet? Nee. Het is gewoon Luc aan jezelf. Ja, wil je moet erop? Ik erop? Ja, wil je erop, Luc? Nee, wil je niet willen. Ik hoef er niet op. Zet dat maar op, dan zal ik het scherm zo draaien, hè? Ja. Ja, beste volgers, we hebben tegen Luc Mares voor de MVV Battle een wedstrijdje FIFA 20 gedaan. Maar het is niet zo gelopen zoals ik had gehoopt. Mares was beter. Ja, Mares, toon het maar. Ja. Kom maar. Daar staat het. 1-4. De volgende keer beter, maar voor deze keer wens ik Luc van harte gefeliciteerd. En dan, ik ga hier heel veel trainen voor de volgende keer. Dus volgens Even applaus voor Koen, sportief. Goed mannen, wie moeten wij de volgende keer laten battlen? Wie is nog goed in FIFA binnen jullie selectie? Oh, dat is voor een FIFA battle? Ja, misschien. Wie moeten we dan echt Denk wie je zeker nog een keer een battle algemeen moet doen is Sjors tegen Jimmy. Ja. Dat is oftewel Kevin Vleiter tegen Joris Rooijen. Sjors en Jimmy, dat zijn bijnamen. Ja, zo noemen we ze. Ja. Sjors en Jimmy. Ja, het komt van Perry uit, maar het klopt eigenlijk wel. Het zijn altijd samen, die plakken aan elkaar. En die rijden ook samen, maar Sjors en Jimmy. Okay. Niet te scheiden. Ja, is goed. Dus die moeten we in het algemeen een battle laten doen. Ja, dat vind ik wel. Ja. Daar ben ik mee eens. Okay. Goed zo. Bedankt voor het meedoen. Ik wil ook de kijkers bedanken voor weer te kijken. Bedankt. Tot de volgende keer. Volgende week dinsdag om 7 uur bij MVV TV. Doei doei. MVV TV werd mede mogelijk gemaakt door MVV Maastricht, Veerzien MVV, RTV Maastricht en Keno Media.